Yo mensen, welkom bij deze nieuwe FIFA 20 video. Nou, ik ben lang weg geweest, maar nu ga ik weer beginnen. Ik ga het weer oppakken. Gisteren was ik ook weer live. Maar dit komt eigenlijk omdat ik gewoon weer genoeg tijd heb nu iedereen binnen moet blijven met corona. Maar deze video gaat erom dat ik aan jullie wil vragen met welke club ik een career mode moet doen. Ik was gewoon zelf met Ajax begonnen, die zei dat ik vierde sta, maar dat klopt niet. Ik ga even naar aftrap toe, dan kunnen jullie even zien met welke clubs we het zouden kunnen doen. Jullie moeten in de comments achterlaten met welke clubs jullie graag een career mode willen zien. Ik ga er twee starten. Nou, ik heb in de thumbnail een paar clubs gezet, maar het is niet dat deze clubs het moeten zijn. Jullie mogen het helemaal zelf bepalen. Het liefst heb ik wel een van de top 5 competities met Europees voetbal, want dat is natuurlijk het leukst. Nou, we zouden het dus met Ajax kunnen doen. Dan ga ik even naar het buitenland toe. Spanje zouden we met een clubje kunnen doen. Atletico Bilbao. Atletico Madrid. Een andere club. Kijk, ik kan ook wel met Barça of Real doen, maar dat is niet echt een uitdaging. Die staan allemaal aan de top. Dus dan is het niet zo heel bijzonder als ik voor de Champions League win. Dus het liefst een beetje met een... Op zich een goede club, maar een club die nog wel beter kan worden. Sevilla, Valencia zijn er ook voorbeelden van. Dus ja, in Spanje een paar. Dan ga ik even kijken naar andere landen. België zou ik ook een club kunnen kiezen. Dat dan een goede club die in Europa speelt. Even kijken. Duitsland hebben we kunnen met Keulen gaan. In elke club Bayern. Dortmund. Frankfurt. Ja, Bayern is dan een hele erg goede club. Dat zouden we op zich wel mee kunnen doen, maar waarschijnlijk winnen we daarmee alles, dus dat is dan niet heel leuk. Is niet per se een hele uitdaging. Schalke kunnen doen. Schalke is natuurlijk wel wat verminderd de laatste jaren. Het zou wel een leuke career mode zijn. Gladbach kan. Ja, Leipzig lijkt me ook wel een hele leuke club, want die club is dat echt pas een paar jaar. En die zijn echt de laatste jaren heel erg ontwikkeld en misschien kunnen we daarmee wel proberen de Champions League te winnen. Nou, verder nog wat clubs. In Engeland hebben we ook heel veel clubs. Burnley kunnen we ook gewoon doen. Arsenal. Maakt niet uit welke club in de Premier League doen. Elke club in de Premier League is leuk om mee te doen. Ja. We kunnen ook bijvoorbeeld strijden tegen degradatie, dat soort dingen. Frankrijk. Nou, Frankrijk kunnen we met Monaco gaan. We kunnen met Saint-Étienne, spreek je denk ik uit. Dat is ook twee leuke clubs om te doen. Verder heb je nog de clubs Lille, Bordeaux. Nice, Olympique Lyon, Marseille, nou, PSG is natuurlijk hartstikke goed, dat zou dat niet zo heel leuk zijn. Ja, allemaal clubs. We hebben verder nog Italië, in Italië hebben we ook allemaal clubs. Die we kunnen kiezen. Ja, dat was het eigenlijk alweer, dus Nederland ook. Maar ja, laat gewoon in de comments weten met welke club jullie het willen. Jullie kunnen twee clubs achterlaten of jullie kunnen er meerdere doen. Ik ga gewoon even naar de comments kijken en kijken welke club het meest wordt genoemd. Uiteindelijk ben ik dus van plan om twee keer weer mode te doen. Dus laat gewoon zoveel mogelijk clubs achter die jullie leuk vinden om te zien. Dus ja, dat was eigenlijk mijn korte video. En dan als ik genoeg comments heb, zal ik gewoon beginnen met die career mode. Nou, vergeet niet te abonneren en te liken. En dan zie jullie bij de volgende video.